Hallo reviewvrienden, hoe is hij daar? Ja, hier is hij lekker. Goh, vrolijk opgestaan, mocht ook wel een keertje. Wat zit er onder het doosje? Wat heeft ons Achmedje opgestuurd? Weer bladerdeeghapjes van de supermarkt. Ah, dit is deel 2. Deze ken ik. Dat is een Turks feta spinazierolletje. En dat heet in Turkije börek. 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 Die eet ik wel eens. Die vind ik lekker. Nummer 2. Het is geen sozijzenbroodje. Lijkt het wel op. Sozijzenbroodje hadden we vorige keer bij de bladerdeeghapjes. Ah, deze ruikt naar kaas. Het is het kaasbroodje. En wat is dan in hemelsnaam dit ding? Hier heeft iemand vreselijk zijn best op gedaan. Ziet er mooi uit, maar wat is het? Oké, nou, wat is een gehaktbal? Er zit een gehaktbal in. Een gehaktbalbroodje. Dit is dus deel 2 van bladerdeeg snacks uit de supermarkt. Vorige keer had ik een sausijzenbroodje, frikandelbroodje en nog een broodje. Wat was dat nou voor broodje? Het kroketbroodje. Wat er overeenkomt met al deze broodjes. Het is bunker vet. Bladerdeeg, kaas. Hoe dik wil je worden, Jantje? Eigenlijk niet dikker dan dit. Maar het zou fijn zijn als Achmed daar ook aan meewerkt. Enfin. Ga je nu in je mondje proppen? Nee, ik hou graag van warme bladerdeeghapjes. Dus gooi ze even in de oven. Ja, tot zo. Flappie. In de oven lekker warm. Daar gaan we. Ik begin met vals spelen. Dat geef ik eerlijk toe. De börek. Börek. De Turkse börek eet ik met chili saus. En maak ik daarmee een drol lekker. Ja. Maar dat maakt niet uit, want ik vind börek alleen lekker met chili saus. Hoppatee, vals gespeeld. Nou ja, het zal wel, hè? Wie bepaalt die namelijk de spelregels? We beginnen met de börek. Spinazie, feta in een bladerdeegje. Ik zeg lekker, want ik hou namelijk van feta. Ik hou van spinazie. En ik hou van bladerdeeg. Alhoewel, ik denk dat de börek in filodeeg gewikkeld zit. En niet in bladerdeeg. Ja, hier hebben we een kenner. We hebben gewoon een kenner. Het fijne van de börek is dat je zonder enig probleem jezelf kan verkopen dat het een gezond snackje is. Er zit namelijk spinazie in. Dus als je thuis komt, iemand zegt, Jezus Christus, kom je weer met allemaal van die bladerdeegmeuken aan? Dan zeg je, ho, dit is een börek. Het is van filodeeg. Er zit spinazie in. Het is gezond. Hè? Let op mijn lijn. Dat zou je kunnen zeggen. Waar het niet dat je dan niet ernaast een gehaktbroodje en een kaasbroodje moet hebben liggen. Enfin, we gaan verder. Het kaasbroodje. Ja, meestal zit daar gewoon smerige kaas in. Ja, ik zeg het gewoon. Ja, ik ben eerlijk. Meestal zit daar gewoon hele smerige kaas in. Liever gezegd, ik denk vaak dat je het niet eens kaas mag noemen wat erin zit. Gewoon een soort stremsel zit erin. Maar ik ga met een geheel open visuur dit broodje aan. Hier heb je het probleem al. Kijk, bladerdeeg is geen probleem. Er zit zoute kaas op. Kind kan de was doen. Maar hier zit dus het probleem. Dat is geen kaas, dat is een soort natte prut wat voor kaas door moet gaan. Hier. Dit heeft natuurlijk niets met kaas te maken. Liever gezegd, het lijkt net of dit uit mijn oor komt. Komt niet, want het is kaas. Dan zou dit een beetje smerig zijn. Maar dit kaas uit zo'n kaasbroodje is ook niet echt lekker. Het is een soort, ja, laten we zeggen, het is een soort iets te hard roerei met een kaassmaak. Maakt dat het hele broodje vies? Nee. Want nogmaals, als stop je een hondendrul in een bladerdeeghoedje, is het nog steeds wel lekker. Alleen die kaas doet mijn broekje niet bollen. Mooi. Ik neem even een slokje, omdat ik nogal een droge bakjes heb gekregen van al dat deeg. Dat doe ik met mijn favoriete frisdrank, Cola Zero. En ik maak altijd de grap. Mensen die light producten drinken zijn altijd dik.
Hoe kan dat? Ja, omdat wij dikkertjes denken alles gevreten van ons te compenseren met een blikje aspartaam. Dat maakt het nou zo grappig allemaal. We gaan door met het gehaktbroodje. Luister dus naar mensen die uit hun bedje komen voor een chateaubriand. Dat zijn mensen die komen uit een beetje van kottebuff. En oom Jan komt uit zijn bedje van gehaktballen. Want ik vind gehaktballen het allerlekkerste vleesproduct wat er is. Naast kip. Maar, wat kan er misgaan met een gehaktbal? Meestal niks. Of je moet een vieze gehaktbal hebben. Dan is het niet lekker. En de vraag is natuurlijk, is dit zo'n fabrieksgehaktbal? Zo'n stuiterbal? Zo'n... We gaan het merken. Ze hebben wel het best gedaan op het deegje. Daar krijgen ze al een bonuspuntje voor. Er zit verdikke satésaus in dat ding. Weer een bonuspunt. Punt 1. Satésaus is een fantastische vinding. Punt 2. De combinatie gehaktbal-satésaus is door God geschapen. Maar hoe is de gehaktbal? Het vreemde is, wat er nu gebeurt, is dat deze gehaktbal is dus niet droog. Hij is ook niet helemaal zo vol met zenen dat je denkt dat je op een gummetje aan het kouwen bent. Het erg is, het is een lekkere gehaktbal, een smeuïge gehaktbal met een iets wat pittige pindasaus erbij en dan nog in een bladerdeegje. Wat wil een mens nou nog meer? Dit is de eerste keer dat ik dit eet, maar... Waar was jij al die tijd in mijn leven? Qua dieet is dit niet best, maar ik heb wel een nieuwe snack gevonden waar ik van hou. Het gehaktbalbroodje. Wat een heerlijk broodje. Ik ga straks even bellen met mijn diëtist of het gehaktbalbroodje in mijn dieetje past. Misschien komt zaadje, denk ik. Maar daar gaat het niet om. Weet je waar het wel om gaat? De cijfertjes. Het wordt een redelijk positieve review, omdat ik iets heb gevonden waar ik van hou. En dat is deze jongen. Maar we beginnen bij iets wat ik minder lekker vind. Het kaasbroodje. Wat ik al zei, buitenkantje prima, binnenkantje bahagger. Want dit is een hele goedkope, smerige kaassmurrie. Doe dat nou toch niet. Doe er toch gewoon een lekker beetje kaas in van een goede kwaliteit. Vraag een kwartje extra voor het ding. Niks aan de hand. Denk iedereen, lekker kaasbroodje. Nu denk je, lekker kaasbroodje. En dan denk je op een gegeven moment, gadverdamme, wat zit erin? Kaas. Kaasbroodje krijgt een 4. Vanwege die vieze kaas. Ja, even streng. De burek is lekker en gezond. En ja, ik eet het met sinaasappel. Daar geef ik mezelf een punt aftrek voor. Omdat het vals spelen is, daar maakt het ook natuurlijk veel meer lekker dan het is. Maar de combinatie is gewoon... Hup, de burek krijgt van mij een 7. Heel positief. Gaat het gehaktbroodje dan hoger scoren? You betcha. Ik geloof in liefde op het eerste gezicht. En dat heb ik zojuist meegemaakt. Het gehaktbroodje en ik. Dikke vette liefde. Hij houdt van mij. Ik hou van hem. We gaan samen voor altijd. Het gehaktbroodje. Goed gehakt. Een lekker pindasausie. Bladerdeegje eromheen. Voor nog meer plezier. Krijg van mij. Krijg van mij een 8. Wat een prachtig product. Nou, bedankt voor het kijken. Ik ga even een stukje wandelen om dit er af te lopen. Ik denk een kilometer of 95.